Ik voelde mij alleen maar moe en zo niet goed in mijn vel, maar voor de rest had ik van niks last. Ik had ook geen rare stoelgang of ik had ook geen buikkrampen of ik had ook geen pijn of zo. En dan heb ik een verkoudheid gekregen en dan ging die niet goed weg en ik kon echt niet meer gaan werken en de dokter had gezegd, ja, we zullen eens bloed trekken. En dan is ze mij doorverwezen naar dokter Coleman. Dan ben ik naar dokter Coleman geweest, dan heeft hij een echografie genomen, maar daar bleek niks op te zien. En dan heeft hij gezegd, ja, ik zou toch graag hebben dat je een coloscopie laat doen. Dus als ik die coloscopie heb laten nemen, heeft dokter Coleman direct bevestigd uiteraard dat ik een tumor had. Hè. En ik moest de week later direct geopereerd worden. Maar achteraf heeft dokter Coleman wel gezegd tegen mij dat ik door het oog van de naald ben gekropen. Maar dat is allemaal eigenlijk heel goed meegevallen. Allee, achteraf bekeken. Le cancer colorectal se développe dans le gros intestin et plus précisément dans le côlon ou le rectum, d'où son nom de colorectal. À l'échelle mondiale, il fait partie des 4 cancers les plus fréquents, avec ceux du poumon, du foie et de l'estomac. Son taux de mortalité est estimé à 694 000 personnes par an, soit presque 2 000 par jour, et pourtant, on en parle peu. Waarschijnlijk is de darm een minder aantrekkelijk orgaan dan andere lichaamsdelen, gelijk de borsten, gelijk hersenen, gelijk het hart. En jammer genoeg is er inderdaad nog altijd te weinig aandacht voor iets wat toch vrij veel voorkomt en waar ook gemakkelijk iets aan te doen is en wat ook gemakkelijk kan voorkomen worden. Le cancer colorectal est le 2e cancer chez la femme après le cancer du sein et le 3e chez l'homme après les cancers de la prostate et du poumon. Sa fréquence augmente dès l'âge de 40 ans, mais la population la plus sensible à ce type de cancer se situe entre 50 et 74 ans. De risicofactoren van darmkanker, er zijn bepaalde mensen die in de familie een erfelijke of een familiale vorm hebben. En dat is ongeveer 20% van de mensen met darmkanker. Met de grote meerderheid, 80% van de mensen met darmkanker, heeft niemand anders in de familie. Dus dat noemt men geïsoleerde of solitaire gevallen van darmkanker. Risicofactoren in het algemeen, dat zijn de klassieke risicofactoren die met gezonde levensstijl te maken hebben. Dat geldt ook voor darmkanker. Dat is overgewicht, dat is roken, overmatig alcoholgebruik en wat positief is, regelmatige lichaamsbeweging en natuurlijk gezonde voeding. Dat is voor alle kankers zo, denk ik. Plus de 95% des cancers colorectaux se forment à partir des polypes. Ces excroissances fibreuses de la paroi intestinale peuvent évoluer en tumeurs bénignes. Elles portent alors le nom d'adénomes. Seuls ces polypes adénomateux seront précurseurs d'un cancer. Sur 1000 polypes, 100 atteindront la taille de 1 cm et 25 deviendront des cancers dans un délai de 10 ans. Cette évolution lente et souvent dépourvue de symptômes durant les premières années a souvent pour effet de retarder la détection de la maladie. U voelt zich goed, u bent 50 en u hebt een goede eetlust. Symptomen die komen vaak later voor en die symptomen kunnen ook van andere zaken zijn. Dat zijn de klassieke symptomen: bloedverlies in de stoelgang, buikkrampen, gewichtsverlies, veranderde stoelgangspatroon, bloedarmoede. Dat zijn symptomen die op darmkanker kunnen wijzen. Vaak als de darmkanker al wat verder gevorderd is, maar dat kunnen ook symptomen van totaal iets anders zijn. Dus ik zeg altijd, niet wachten op de symptomen, geef darmkanker geen kans. De nombreuses études ont démontré que la mortalité liée à ce cancer peut être réduite grâce au dépistage, et ceci bien avant l'apparition des symptômes. C'est pourquoi le Conseil de l'Union européenne a recommandé aux États membres de mettre en place un programme de dépistage pour les femmes et les hommes de 50 à 74 ans.
Sur invitation du médecin généraliste ou par courrier, il est désormais possible de recevoir le test chez soi et de le faire en toute tranquillité. Le principe est simple et consiste en un prélèvement des selles dans le but de déceler des traces de sang invisibles à l'œil nu. Le dépistage permet de détecter et enlever les adénomes afin d'éviter leur évolution vers un cancer ou de détecter des lésions cancéreuses débutantes. Quand le cancer est diagnostiqué tôt, les chances de guérison sont beaucoup plus grandes et le traitement moins lourd. Wel, jammer genoeg is het zo dat nog altijd 1 op 2, dus 50% van de darmkankers in een wat latere fase, wij noemen dat stadium 3 en stadium 4 gevonden worden, waarbij er klieraantasting is, waarbij er eventueel ook uitzaaiingen zijn. Nu, dan is de behandeling natuurlijk niet alleen operatie, moet er ook chemotherapie gegeven worden, moet er bestraling gegeven worden en zijn de kansen op overleving op langere termijn ook minder dan wanneer we dat in stadium 1, zoals wij dat zeggen, in een vroege fase vinden, wanneer er geen klieren aangetast zijn, wanneer er geen uitzaaiingen zijn en men 90% kans heeft om er volledig van te genezen. Le suivi après le traitement du cancer colorectal est une composante importante du processus de guérison, car il permet d'éviter les risques de récidive. L'équipe de soins, oncologues, chirurgiens, gastro-entérologues et médecins de famille seront les personnes clés de cette étape qu'elles adapteront aux besoins de chacun. Si vous avez entre 50 et 74 ans ou si votre histoire personnelle et familiale vous laisse penser que vous êtes une personne à risque, parlez du dépistage à votre médecin. Il vous guidera dans votre démarche.